Goeiedag. Och, daar zit ik toch hoor, je. Proficiat, pap. Lang zal het leven, lang zal het leven, lang zal het leven en de gloria, en de gloria, en de gloria. Hip, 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 hoera! Hip, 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 hoera! Proficiat, pap. Zo. Daar heb je een nepje gebracht. Kijk eens. Hier, pap. Alsjeblieft. Ja, dank u. Zijn die allemaal niet geweest? Nee. Wat voor een tweede weg? Hebben ze dit nog gebeld? Nee. Pap, ik moet je te groeten doen vandaan en die kwamen tegen met de Jumbo. Allee. Ja, dat is wel. Nanny van Tante Tru van Willem van de Bakker en Zeef van de drukkerie. Oh, die is goed. Oh, zo'n middag gisteren, dat is nog wandelen. Nee. Is er nog een uurtje gebeurd hier dan, hè? Ja, 3 door. Nou, pap, is het daar zo'n leuke auto? Ik heb het niet gezegd. Ja, hier is een tablet. Tablet heb ik vanmorgen nog al. Ik heb het niet gezegd. Dat is een iPad, die cadeautje van ik mijn kerstmis. Alsjeblieft. Nou, Eindelijk die vervelende blik kapot. Die heb ik al de ganse morgen liggen bezoeken hier. ja, jongen. Ook de iPad ook. Het is gek, sommigen waren miezels als vrouwen weer, maar de meesten waren alleen maar kopieën. Goedemiddag, Lucas. Hier zegt Marijke. Leer lang halen, Marijke bellen. Marijke, zeg maar rustig Marijke. Meneer Jansen, ik zie hem weer op een bezoek. Veer, ik heb bezoek. Gezellig, geen zin. Josephine Jansen. De dochter neem je aan. Of dan zal meneer Jansen wel blij zijn dat we weer bezoek hebben. Ik heb bezoek. De dochter kent dat weer bezoek. Want dat deden ze toch zo mooi, hè? Os? Ik ben Marijke, de nieuwe vrijwilligster hier. Waarvan gaat het drinken of zal ik een puntje thee zetten? Ja, want het is warm, we moeten veel drinken. Maar dan is het druk voor moeder, meneer Jansen. Want het is warm hier vandaag. Oh. Ja, het is heet vandaag. Gisteren is tegen 2 knieën voor de deur, of ze in de vriezer mochten. Oh, wat een batterie zeg! Wat zeg je hier toch? Ik bedoel, hier urkjes. Die vervelende urkjes ook, dan wil ik eens kijken. Wat heb je hier dan met ons? Je hebt een zeppelin in gehoord, ik heb dat in gehoord. Oh nee, vanmorgen waren er 2 dezelfde nemen elkaar op een nachtkastje. Onder de tunnelgang heb ik de verkeerde opgestoken. Ik was kamer, dat we dat kon kijken. Een grapje, hier heb ik de originele. Wat een neuzel. Trusje. Marijke, ik heb lekker eens wat willen verdrinken. Ja, versticht wil drinken weet ik niet, maar doe niet maar een schrobbelaar of een pilsje, hoor. En voor dich zit het aan. Hartstikke vol bril. Marijke, ik lach me kapot met u. Oh, dat maar ook. Nou, en dan Steven naar mijn rakjes. Dan mag ik die voor ik zeggen. Ja, een sterke tas thee. En goed door te trekken. En neem dich vooral de tieten, Hilde. Marijke, een sterke tas thee van meneer Bakkers. Kom van elkaar. Zo, die is weg. Noem je de schrobbelaar, dan gaan we even. Daar gewoon. Daar is het toch? Oh, ik heb niet de laatste tijd gezond. Oh, schatje toch, vrouw, ik kom toch met schoon. Ik kom. Wat is die vertellen? Pop! Nee, wat heet dat voor machine? Jaagt die ze weg? Ik ben zijn dochter en dat is niet Berk. Dat is niet Pop. Nee, dat is Berken. En Berken is van mij. Alleen van mij. Nee. En ik weet wel wat je doen wilt. Du willst mich gewoon om de doel verschieten. Du willst Berken van mij afvallen. Der is van mij.
Ja, kom maar met mij met. Charlotte, die zit hier. Oh, dit is die appelen moet je maken. Gewoon lekker. Oh, wie goed. Så vi sokker kom ich nach der jetzt mit einem Jungetje kom. Een kruidje en witse omvangen. Ja, van een teef en een reu. Ik ben het beu. Ik ga naar mijn kamer het allerbeste ermee. Ja, zeg, hoe moet je het weer voorstellen? Doe ik hier de weg te buiten en we krijgen stad vandaan. En ja, maar dat is ik nooit zijn. Ja, met de kleine stond ik even de route buiten. Maar hoe? Ik ga het toch stemmen. Is er was? Ja, dan kom je maar biezen. Godzijdank. Die heb alweer gehad. Die de roerskling is naar buiten gedaan. Morgen een beetje. Ik heb de ganse nacht liggen trainen. Ik heb nog een goeie noosdrank voor je, jongen. Kom hier, Krik. Alsjeblieft. Dat deed hij richtig goed, joh. Ik speel op lekker hoor. Ja. Nooit zien zwemmen. Dat komt door de hete koffie, dat komt ik nu overal te Ik denk dat ik subsidie aanvraag voor de mini gemeente. Nu moet even aan, want ik denk niet dat ik zo langzaam niet. Ja, die. Die is ook koffie en drinken bij jou. Hier ook, ja. Ik snap dat niet. Hier is er toch voor niks. Ja, maar daar komt ze wel nog in zo'n normale niveau. Annie, ja, waar veel me niet te komen vandaag. Oh, ik zie weer in loog. Het is ook zwart en hout. Ze zou ik gewoon hebben. Verzin ook zo'n mondkapjes naar de appie gegaan, hè. Ja, dit is toch laatst die koffie drinken met een mondkap op, hè. Gekske dat morgen lang weer. In het begin, wie dat hoort met dat corona, met dat virus, ik denk dat heel Duitsland stond. Wieso? Ja, omdat het uit China komt. Ik kom het er al voor, klopt er vandaan. En toen Rutte zei dat we het virus allemaal kosten krijgen, hè. Toen was ik pas gerustgesteld. Dat heb ik nooit gekregen wat thuis beloofd. Toen kregen we zelfs nog woensras. Kameras hebben we hier zelfs nog gehad. Zij zegt, waarom we mogen Russen maar met 3 mannen in 1 auto zitten. Ik weet het niet. Anders hebben ze 4 Russen. Oh, zeg ik moet voor die Russen. Laat de president ze vergeten. Zeg ik nou, joh. Annie, Ja, wel. ik ben gisteren ook bij de dokter geweest. Het gaat helemaal niet goed met me. Oh, wel. En wat heeft er dan gezegd? Ik moet zo lang als ik leef, iedere dag een piltje slikken. Ja, maar dat is toch helemaal niet zo erg, wel. Ja, maar ik heb er wel maar 7 gekregen op. Gekske, dat is altijd Zeg, we ben anders, hè. Gisteren zeg ik 7 knieën voor de deur. Oh, Of zij me goed over de riem opstek. Die hebben voor nu al 5 weken lang 6 keer per dag gehuurd.
ze nog helemaal leuk? Vindst du dat leuk? Ja, heb ze nog geen op tegen? Vindst de laatste tijd nogal veel leuk van dat band door? Zullen we het dan maar bekendmaken, Annie? Twan en ik hebben ons gevonden. Dit is ware liefde. Ja! Annie, jij weet dat. Jawel, dit is ware liefde. De liefste nacht, waar ik niet zo. Wie had dat woord met enkel schijn? Hoe had dat ook? Dat woord en even lang van mij. Die heeft gezien, voor altijd samen. Morgen ik op dag, toen ik zat, ik had het niet meteen gezegd. Zeg mensen dat, met niet wil je hier gaan, je werkt door, voor altijd samen. Zo ben ik met een gelijk, was toen weer aan. Doe het, doe het, altijd niet van wie je hoort, de wie je haat. Ik en ik, de kieken dicht, alle vrouw gaat druppeltjes in ons gezicht. Op sturen steeds nog naar de stad, wat maak je doet, voor altijd samen. Du bist wie Schönerke, ein dich nicht schon. Wir passen doch so gut wie ein, der jüngste Mord. Als ich den Henker Bühne pack, dann kennt ihr Gott, für all die Tage. In ons gezicht, ons liefde steekt met klare schak. Wat maak je doet, voor altijd samen. Doe even samen, weer altijd samen. Twee monogamen, niet achter de ramen. Moet veel samen. Liefde is blind, hartstikke blind. Als ik getrouwd is, dan gaat ik die pupsje wel op. Trouwens, als je de stad dan toch wilt overnemen, dan zou ik het verlammingsje van huwelijksgeschenken maar bij de apotheek afgeven. Wie zou dat meenen? Dat heb zo onze leeftijd nu nog nodig. Viagra, Tena Lady, Tena Man. Blackzilver voor het gebied. En middelgang. Oh ja, middelgang. Daar smeer ik me altijd mijn ganse leven met in. Alleen mijn ruggen. Dat is altijd een probleem. Zal ik je dan eens een goede beurt geven? Annie, Ja, maar... mensen dat eigenlijk. Keer dood maar ik trouw nooit meer. Is het nu geen roze geur of maneschijn meer, ja? Het wordt maar een grapje. Geef mijn man nog een wieltje als er toetscheurt. Dat is die wat mee over. Maar wat? Puur alcoholcontrole. Oh, doe zeker,
vrouwen die al langer getrouwd zijn. Vrouwen die het niet leeft, is tussen de oude dress maar. Die bovenste la, die geeft niet meer toe en die jongens zitten niet meer op. Was dit niet nog bij de Aldi geweest? Zeg, Loes, recht. Nee, dat was bij de Aldi geweest, jongen. Nee. Ja, Wat geeft het nog? Wat doen? Ja, wat geeft het nog? ja. Wat willen we doen? Ja, vanmiddag die gaan maar auto. Ja, maar waarom dat? Dan gaan we samen in de wip maken. Zeg, jij wilt zich nog laten kletsen. Wordt er gaan geen jeugd bereid. Ja, ik hoor vanmorgen bij de Aldi. En daar heb ik 2 winkelkijkers in ingeschoven. Veel meer erotiek verwacht ik vandaag niet meer. Ik ging eerst bij de Jumbo Durex-spullen kopen. Zei die kassière tegen me, meneer, wilt je een tuurtje bieden? Ik zeg, nou, zo lelijk is het ook wel niet. Annie? Ja, wat zijn Durex-spullen? Dat zijn kapotjes. Kapotjes, die ken ik toch geen dingen met kriegen? Nee, mama, salmonella van zien Wat mooi ook alweer. Ik weet het niet meer. Wat mooi. Geen zeggen, nee. Ik weet niet meer wat ik moet. We gingen samen naar de wc met stof voor mijn diarree. Alles zijn maar een diarree. Dan heb ze een vet probleem. Maar de wedstrijd niet weg. Annie? Ja, waar? Ik moet morgen naar de dermatoloog. Waarom moest u naar de dermatoloog? Ja, voor mijn darmen natuurlijk. Schatje, de meeste her als ze oorzaak of jeuk aan hun valreps. Oh, nu snap ik het. Als jeuk aan die Nee, dat komt er weer. Alsjeblieft, geen details, geen details. Ach, dat kunt die aan weer. Maar Heike, Ach ja, we hebben nu een lekker sterk putje tegengetrokken. 4? Alsjeblieft. 4 hebben toch niks getrokken, toch? Och, de dametjes zijn ook nog druk. Gezellig, en laat het gezellig ben, Appie. Vrouwen die druk zijn geweest zijn. Heb je nog een nieuw school of museum? Oh, nee, ik ook nog niks meer. Wilt u nog wat drinken? Zal ik een thee of een lekker glas koud water? Ja, want we moeten wel liever drinken. Met de vragen wij, want we mogen niet oerdrukken naar de Jansen. Annie, kom eens hier. Kom eens hier, Annie. Maar Heike, Kent ze zwiegen? jo, Dan zwieg. Laat is het toch eigenlijk? Ik weet het niet. Hallo? Kennst du mir niet zeggen wie laat of dat het is? Dan heb je het al net wat ik hoor. Deswegen ook Flieske. Wie laat is het eigenlijk? Hetzelfde.
Goed, ik hoor dat u toch nog eens eindelijk een de waarheid vertelt. Ik vind het nog niet meer leuk. Wieso dat? Ik vroeg nu al de ganse dag en iedereen die wie gaat of ze dit is. En iedereen die zit me gewoon geen anders. Wat is dat dan? Kom eens hier, gaan we zitten. Is die horloge soms kapot? Dat ben geen horloge. Annie, volgens mij tikt die horloge niet goed. Hier met een iPhone is het 1/4 uur. Ik vind het echt niet. Oh, we zijn met allemaal zo met een T-twisting. Nou, ik heb van Twan zeker wat ze wil zeggen. Maar als ik dat met die moderne dingen, zit ook gewoon met via dat e-mail en dat berichtjes en dat bappen en zo en allemaal. Dat ken ik er nog niet van. Twan, dit is appen, joh. En ik vind het gewoon interessant. Net schikt het in de klein zo'n een tikkie voor zo'n zombie-centen. Tikkertje, dat dingen van vroeger, oh, dat was toch zo leuk. Oh, tikkie de beste, tikkie. Tikkie. Nou, even rust. Ja. Wat wordt het nu met de tikkie van? Ja, hij vroeg of ik het geld moest overmaken en ook dan in te gooien. Verrekt is de sodomieter. Ga je hem geen angst vertellen? Mensen dat ik bekloppen. Ik heb hem een bericht van 20 heb ik een kopie gemaakt. En dat heb ik hem op de mail gezet. En daar heb ik erbij geschreven dat als er tijd houdt, dan kost ik het origineel komen ophouden. Ik snap er interessant van. En dat zal wel goed zien. Waarom doet je nu niet met me met? Tikkertje. Ja, tikkertje. Mijn leven wordt jou best toe weer. Nou, jij doet niet zo akelig tegen me, kooitant. Zeg, zie je nog het gebeurd vandaag? Ja, ik kreeg het bezoek gehad. Zijn dochter. Zijn dochter? Die dochter, dat is toch geen wonder? Nee, vandaag. Nee, Grit is jarig. 90! Prima zitten. Oh, Grip, 90 jaar. Dat vult dat. Ja, ik weet het niet. Ik ben een oma van vanmorgen. Dat moet ik volgend jaar. Dan krieven we wel vrij vandaag. We hebben al taarten genoeg hier. Oh, wat dacht je van die oude zak? Die madame, ze doet net als ze fris uit de fabriek komt. Ja, ouderdom. Ja. Als mijn leven een auto wordt, dan ruilde ik gewin voor een nieuwe. Maar dummer als ik moet hoesten of moet neesten, dan lijkt mijn radiator. Ja, en dan sput het Zweden uitlood. Ja, mijn rug is ook niet meer waar als het gewijs is. In de rug? Nee, en in de voorkant dan. Vroeger stoken ze niet de ogen uit. Maar nu kunnen ze die schulden niet poetsen. Wat zegt er nog van, joh? Ik ben er altijd gans gek op die meid. Och, zit toch goed. Straks nog niet zien we niet. Is juist wie biljarten met een touw in plaats van met een keur. Ja, heb ze billetjes voor dit. Beeldjes, ja. Het geloof dat het ziekenfonds en de bril niet gans vergoed, maar via de rabaal. Ja, dus de mocht wel seks hebben, maar niet zien met wij. Daar is ze ietsje weer. Maar Rijke, Och, ja. met de bilkes. En ik heb teruggevallen, bilken. Nou, die heb je nog nooit gehad. Ja, maar ik heb ze Nee, ik zie met Grit, dan vult hij tenminste de nacht niet doet zijn bed.
Och, is in de pilkes weer, wat je groen en blauw. Voor mevrouw en voor meneer, pak ze koe en blauw. Even dik en dik en dik, trek door met zo'n vies gezicht. Ja, is in de pilkes weer, wat je groen en blauw. Pilkes zeker gezooid, pak die eigen kleur. Toch maar op het doel en mooi, wie je eigen scheur. Hap en schikken tegen goed, voor het water of de bloed. Johies in de pilkes weer, wat je groen en blauw. En pak ze groen en blauw. Kijk eens, meneer Jansen, meneer Bekkers, Dat ken ik. mevrouw Op de Kop, mevrouw Teunissen, mevrouw Schmeelski. Ik ben niet mevrouw om de kant. Van die Ik ben mevrouw Teunissen, midden met Oh, de bellen. goed spieken. Ja, dankjewel. Kijk eens hier. Ja, dat is goed. Ja, sorry. Binnen lekker. Ja. Vitaminepillen. Oh, ja, dan krijg je ook nog de vitamine. Zo, die nog van je ten onder die. Kijk eens. Kijk eens, dit is ook vitaminepilletjes. Voor volgens 2 jaar. Vitaminepillen. Vitaminepillen. Moet je eens beter conserveringsmiddel geven in plaats van vitaminepillen. Ik wens de McDonald's 10 minuten in de dreuger, onder dan kruikvrij en 2 grote kleine route kunnen komen. Ja, ik hou me voorgenomen om dit jaar 10 kilo af te vallen. En ik moet er nog 13. Ik wil nog even nog, hè. Heb je nog het gevoel of het kennen, joh? Ja, niet zuster is afgelopen met verleden. Wat een oze! Niet wel, een beetje geld gaat je leren. Mensen, ik speel al 40 jaar net in de lotto. Ik hoop dat ik eens een grote prijs win. Ja, wij niet. Wedden dat ik dan die ganse familie weer zou zien. Ja, dat is het. Dan komen ze als strootvliegen op de gaaf. Gewoon eens om begrijpen is. Lief langs die zeg ik toch. Loopt als de poesbomen, kunt ze de flappen zijn naden. Hij snapt de poesbomen en dan gaat hij zo, boem achter zich weg, net niet op een broer of zo. En wij het boeket dan gevangen? Ja, geen iets. Die vlogen al meteen en ze gestoken worden door een bier. Ik reed de vorige week met mijn zoon naar de kerkhof toe. Hij had namelijk een nieuwe auto gekregen. Een schone auto met allemaal beeldschermen en allemaal briefjes en allemaal nieuwigheden. Dat houdt mijn dochter en ook ze de auto weer. Die vertelde gans geluid. Kijk, dat kan vanzelf inparkeren. Ik zeg, kind, als hij zijn eigen benzine betaalde, dan houdt ze er veel meer aan. Dus verreden eigenlijk op zijn bagage, reed naar de kerkhof toe. En toen we daar aankomen, toen hoorde ik in één keer een stem zeggen van eindbestemming bereikt. Ik schrik me kapot. Nog een treintje weer aan. Mareetje. Och, ja, Als ze je zit. nu allemaal de pilletjes op komt Ja. dan gaan we lekker eten. Weet je, Annie had de vorige week de knie zo lekker klaargemaakt. Dan stinkt de volgende dag weer voor de deur. Ik heb een Chinees besteld. En dan?
Mocht je dat nog wel zeggen, Chinees? Ik heb besloten om een visueel gehandicapte vriend te bestellen. De wat? Een blinde vriend. Wat doen we?